Ik ben Janette en leuk dat je kijkt naar een nieuwe video. Vandaag heb ik voor jullie weer een Shein shoplog. Ik heb er echt onwijs veel zin in. Dus als je er ook heel veel zin in hebt, zou ik het heel erg leuk vinden dat je een duimpje omhoog doet op deze video. En abonneert op mijn kanaal. En dan heel veel kijkplezier. Dit is echt een van mijn favoriete video's om op te nemen. En ik heb echt weer twee hele grote pakketten van Shein mogen ontvangen. Ik heb er echt zoveel zin in. Ik heb lekker mijn favoriete filmplekje uitgekozen. Namelijk hier met deze achtergrond. En ik heb lekker allemaal zomer- en lente-items besteld. Volgens mij zijn het alleen maar zomer- en lente-items. En ik kan echt niet wachten om het open te maken. Er zitten ook laarzen volgens mij bij. En ja, ik ga gewoon ook alles aandoen. Ik ga het lekker allemaal aan jullie laten zien. Als je vragen hebt over de items, kijk even in de beschrijving. Ik heb ook een kortingscode voor jullie. Maar je kan ook altijd eventjes een vraag stellen in de comments. Ik zou het sowieso heel leuk vinden als je een comment achterlaat met bijvoorbeeld je favoriete item. Of iets anders mag natuurlijk ook. Ik had ook wel wat dingen gekozen die ik niet zo snel gelijk zou kiezen. Maar daarom vond ik het juist ook wel leuk. Als eerste dit item. Ik film dus met licht van buiten en ik zie dat het nu heel donker is. Ik ga heel even de gordijnen open doen. Als eerste is dit volgens mij een jurkje. Ziet er heel leuk uit. Een wit jurkje. Oh, heel schattig. Oké, er zit een wit jurkje met een kraagje. En aan de voorkant kan je hem dus vastdoen met van die touwtjes. Ik moet hem wel echt even wassen, want ik ruik al echt... Nou, hij ruikt gewoon niet echt heel fris. Hij ziet er ook een beetje kort uit, maar dat kan misschien nu zo lijken. Ik heb volgens mij alles in een maatje M besteld en sommige dingen in een maat S. Maar als ik een maat S heb, zal ik dat wel zeggen, want volgens mij is alles in een M. Deze is dus in een maatje M. Een heel leuk zomerjurkje. Ik dacht leuk met leuke laarzen of een gilet eroverheen. Ja, ik zag het gewoon helemaal voor me. Dus dat is het eerste item. Oké, dit is het witte jurkje. Ik heb er nu gewoon een witte BH onder. En hij schijnt een heel klein beetje door, maar niet storend. Hij is wel een beetje aan de korte kant, dus daar moet je rekening mee houden. Ik ben zelf best wel klein, dus dat maakt niet heel veel uit. En je hebt hier dus een touwtje waar je hem zo dicht kan doen. Dat vind ik persoonlijk niet heel leuk. Dus misschien haal ik het touwtje er wel gewoon uit. Maar dit is dus... het jurkje. Ik dacht, hoe leuk is deze spijkergilet? Want ik heb wel een zwarte en een witte. En ook wel van die teddy giletjes. Maar ik had nog helemaal geen spijker. En ik zag dus dat deze zilveren knopen had. En dat vind ik het mooist. Dus ik dacht ook, hoe leuk is het om me over dat witte jurkje heen te doen. Of gewoon over het andere outfit heen. Heel leuk. Wacht, ik ga hem heel eventjes een beetje open doen. Ja, hij is wel ook wat meer oversized, dus dat vind ik heel leuk. Hij is best wel lang. Hij ruikt wel echt onwijs vies, dus we moeten hem sowieso eerst eventjes wassen voordat we hem gaan gebruiken. Maar hij ziet er wel heel leuk uit. En hij heeft dus zilveren knopen, dus ik ben helemaal happy. Ja, ik denk niet dat ik dit in een M had hoeven nemen, maar hij is wel heel erg leuk. Ik zou hem eventueel ook gewoon over zo'n witte blouse heen aan kunnen doen. Oh, love it. Oké, dat is dus item nummer 2. Ik heb het spijkergiletje aan en ik vind hem echt heel erg leuk. Ik denk dat ik deze zomer deze heel veel gedragen, gewoon over outfitjes heen. Ik vind hem heel leuk staan. Ik vind de zilveren knopen mooi. En hij valt dus echt precies tot je billen, waardoor hij gewoon heel mooi aansluit. Dus deze is echt top. Ik moet hem alleen wassen, want het is echt, die geur is niet... Oh, het is echt vreselijk. Maar echt een heel leuk giletje. Anders maak ik gelijk ook wel die laarzen open. Want die had ik eigenlijk bij de jurk. En dat giletje ook een beetje. Misschien niet met z'n drie bij elkaar. Maar ik ben gewoon te nieuwsgierig naar die laarzen. Ik heb dus ook al laarzen van Shein. Daar ben ik echt super blij mee. Maar deze had ik echt totaal nog niet. En ik heb ze ook nog niet echt veel gezien. Dus ik dacht, deze ga ik gelijk bestellen. Oh, heel gaaf. Oh, deze zijn heel leuk. Ik heb ze dus in een maatje groter besteld. Omdat Shein nogal vaak klein valt. Ze zijn echt heel mooi. Hier ben ik heel blij mee. Het is ook helemaal erin. Het zit er niet op het stiksel, maar het is gewoon helemaal er zo in gedaan. Ik vind deze echt heel gaaf. Maar ik zie dus dat er geen ritsen in zitten. Oh, ik moet ze echt even passen. Oh, ik ben heel bang dat ik deze niet pas, want ik heb zulke dikke kuiten. Oh, ik pas ze. Ze zijn echt geweldig. Oh, deze zijn leuk.
Ik had ze niet eens per se in een maat groter hoeven te nemen. Maar ja, beter te groot dan te klein. Hij is ook niet te groot hoor. Maar als je dus dikke kuiten hebt, moet je echt deze nemen. Ik vind ze echt... Oh, ik ben hier heel blij mee. Dus dat zijn deze laarzen. Tot nu toe echt mega leuke items. Het volgende is een bikini. En ik vond deze kleur echt super leuk. En ik heb al vaker deze bikini gehad, maar nog niet in deze kleur. En ik vind hem heel erg fijn. Ik neem de bikinis altijd in de maatje M. Dit is het broekje, best wel heel cheeky. Maar het zit wel heel erg mooi. En dit is het topje. En ik vind deze topjes echt het fijnst. Ik heb deze ook in het lichtroze. Ook echt een hele fijne bikini. Ik ga van de bikini helaas geen aanbeelden plaatsen. Want dat vind ik gewoon zelf niet zo fijn. Maar ik hoop dat jullie het op de foto goed kunnen zien. En ik weet wel dat deze goed zit bij mij. Omdat ik deze dus ook in het roze heb. Dus dat is deze hele leuke nieuwe groene bikini. Dan als volgende. Oh ja, dit jurkje. Hier was ik heel benieuwd naar. Dit kan echt top zijn of het kan echt een flop zijn. Oh, ik ben ook vandaag echt super blij gewoon. Dus ik ben ook gewoon blij om deze video op te nemen. Oké, namelijk. Oké, ik vind het printje echt super leuk. Het is een beetje oranje met blauw. En het was dus een zomerjurkje. Alleen wel echt meer voor met je bikini. Dus de bovenkant ziet er zo uit. En dan er vast zit dus een rokje. En daartussen zit dus een... Ja, hoe leg je dit uit? Een ring. Dus het is een topje en een rokje. En daartussen zit hij dus vast met een ring. En ja, bij het model stond het heel mooi. Ik weet niet of ik precies het juiste figuur daarvoor heb. Dus ik moet er gewoon eventjes naar kijken. Maar anders weet ik zeker bij een ander vriendinnetje dat het sowieso heel mooi gaat staan. Bij Eva, want ja, deze kleuren staan er altijd heel mooi. Dus ik moet gewoon eventjes kijken. Maar misschien staat hij wel heel erg leuk. Deze heb ik ook in een maatje M, net zoals de rest. En ik vond het printje gewoon heel erg leuk. En ik dacht, ik wil ook gewoon even iets anders kiezen. Gewoon lekker voor op vakantie. Dus dat is deze. Oké, ik heb deze aan en ik vind hem echt heel erg leuk. Ik denk wel dat ik er eerder een bikini onder zou doen. En ik zou denk ik alleen naar het strand dragen. Maar hij sluit echt best wel mooi aan. Ik vind ook niet dat hij doorschijnt. Ik heb wel een beetje van die ribben die uitsteken. Dus dat zie je nu wel... extra erg eigenlijk. Maar ik vind de kleuren echt super mooi. En hij sluit mooi aan. Ik vind het ook heel erg leuk dat dit zo in het midden zit. Nee, dus dit is zeker een heel leuk jurkje voor op vakantie. Dan zie ik nog een dit item. Oh, deze stof vind ik totaal niet fijn aanvoelen. Oh ja, ik weet het alweer. Je zag best wel vaak, dat zie je ook nu helemaal dat het in is van die setjes met een broekje en een blouseje. En ik dacht, in het wit is het wel heel erg leuk. Het is wel een hele dikke stof, dus het gaat niet doorschijnen. Maar het is echt zo'n badstof. Dus dit is het broekje. Ziet er wel gewoon goed uit. Maar ik vind die stof vind ik altijd zo vervelend als je dit aan hebt. Als je een soort van niet gaat zwemmen. Dus dat is die, dit broekje. En daarbij hoort dus een bijpassend blouseje. Met korte mouwen. En ik dacht om hem dan open te dragen met een leuk topje eronder. Die heb ik ook in een maatje M. Maar ja, deze stof. Ik denk dat je hier ook echt heel erg in gaat zweten. Ik denk dat het echt 100% polyester is of zo. Ik ga even kijken hoor. Ja, het is 100% polyester. Dus echt een zweetstof. Maar misschien leuk voor een foto. Daar moet ik echt eventjes naar kijken. Maar wel een hele mooie kleur. Gewoon echt wit. En ik denk dat het ook niet doorschijnt. Dus dat is wel heel fijn. Dus misschien met je bikini eronder. En dan gewoon open. Dat je niet zweet. Dus dat is dit setje. Deze weet ik niet zo goed wat ik ervan vind. Ik vind het blouseje op zich wel leuk. En het broekje zit ook wel lekker. Maar samen vind ik het gewoon... ja, niet super leuk. Dus misschien zou ik het blouseje liever gewoon open dragen. Met gewoon een topje eronder. Maar ja, het idee is wel heel leuk. Gewoon voor een dagje strand. Of het zit namelijk wel heel lekker. Maar ook de stof is niet heel fijn. Dus ik weet niet of ik dit echt vaak zou aandoen. Dan zie ik volgens mij een blouseje. Oh ja, dit blouseje is echt mega leuk. Ik zag deze dus bij Eva. En het is gewoon ja, een kort zwart blouseje. En ik heb hem denk ik ook in het wit. Als ze die hebben opgestuurd. Want die had ik wel op het lijstje gezet. Maar sturen dus niet altijd alles op. En het is dus gewoon zo'n kort blouseje. Echt heel erg leuk. Met een beetje van die ballonmouwen. Heel erg leuk. Gewoon boven een spijkerbroek of boven alles eigenlijk. Het is niet super warm. Dus eigenlijk perfect voor nu.
En dan kan je hem gewoon zo heel leuk los dragen. En je ziet wel een stukje van je buik, want hij is dus wel een beetje cropped. Maar aan de onderkant heeft hij dus zo'n knoopje. Ja, ik vind hem dus echt heel erg leuk. Maar het moet wel een soort van netjes stijl zijn of zo. Dus dat is deze. Je kan de knoopjes ook open en dicht doen. Dus je kan zelf kiezen hoe je het wil hebben. Dan. Oh ja. Dan heb ik een jumpsuit. Wel een soort wat kortere. Dus met korte mouwen en een kort broekje. In een beige kleur. Echt heel erg leuk. Ik dacht heel leuk voor de zomer. Dus dat is deze. Ik hoop niet dat hij heel erg doorschijnt. Ik heb deze ook natuurlijk weer in een maatje S. En hij heeft zilveren knopen. Ik dacht heel leuk met een riempje of van met die laarzen eronder. Wel een beetje een soort jungle outfit, als je snapt wat ik bedoel. Maar het kan ook wel heel leuk zijn. Het ligt er een beetje aan, denk ik, hoe je het stelt of zo. Dat is deze. Hier ben ik heel benieuwd naar. Oké, dan is dit het jumpsuitje. Ik vind hem echt heel leuk. Ik vind hem wel best wel strak voor een maatje M aan de onderkant. Dus hij zit best wel strak bij mijn benen. Maar ik vind hem wel echt heel erg leuk. Ik vind de kleur super mooi. Ik zou er misschien persoonlijk zelf een riempje omheen doen, denk ik. Ik vind hem wel echt heel erg leuk. Dus ik denk dat ik deze in de zomer best wel vaak ga dragen. Dit zag ik ook nog. Dit blouseje leek me heel erg leuk. Een soort off-shoulder blouseje. En ja, die mouwtjes zitten er gewoon aan vast. Maar die hoef je er dus niet overheen te doen. Hij ziet er wel best wel groot uit. Ik had hem natuurlijk in een maatje M. Ja, gewoon heel simpel. Gewoon heel leuk boven een spijkerbroek of een kort broekje. En dan met leuke laarzen eronder. Dus dat is dit topje. Ook echt super leuk. Deze schijnt wel heel erg door. Dat kan ik nu al zien. Dus daar moet je wel echt een witte BH of een huidskleur BH onder doen. Bij dit topje weet ik het niet helemaal. Ik vind dit een beetje te groot. Misschien ook omdat hij verkeerd om zit. Maar bij Shein zit er dus geen kaartjes aan geen linkerkant. Maar ja, ik vind het gewoon net een beetje te. Dus ik weet niet of ik dit heel veel zou dragen. En, oh ja, ik moet even dit eigenlijk zo omlaag doen. Want die mouwtjes zitten dus hieronder. Nee, dit voel ik net niet. Ik denk niet dat ik dit vaak ga aandoen. Ik ga er nu wat sneller doorheen. Maar omdat ik ook aanbeelden maak, ben ik anders bang dat de video heel lang wordt. Oké, ik heb dus een pak. Ik heb nu de onderkant ook aan. Dat is een bruin pak. En daarbij hoort een blouse. En dat pak zit zo lekker. Ik kan je in vliegen, maar het zit gewoon ook in huis echt mega lekker. Alleen die bruine kleur, daar ergert het me gewoon een beetje aan. En ik dacht, hoe leuk is het om het zwart te hebben. Deze stof is echt top. Het zit echt mega lekker. Dus ik heb de blouse. Heb ik. Ik had hem wel in een S mogen bestellen, want deze is ook best wel groot. Maar ja, in ieder geval, het is dus een zwarte blouse. Die je ook gewoon los zou kunnen dragen, want hij is echt heel groot met een bikini eronder. En daarbij hoort dus ook een zwarte broek. En het is echt top. Het zit zo lekker. Je kan deze broek ook losdragen. Je kan de blouse losdragen. Ik dacht leuk, met mijn Nike Dunks eronder. Gewoon helemaal een compleet outfitje. En het zit ook nog eens heel lekker. Ik zou het ook zelfs naar school aandoen. Dus dat is gewoon, ja, een soort zwarte broek is het. Met een zwarte blouse dus. Alleen deze valt wel echt heel oversized. Dus ik snap niet waarom ik hem niet in een maatje kleiner heb genomen. Maar waarschijnlijk omdat ik gewoon voor alles een M had gezet. Dus dat zijn deze. Hier ben ik heel blij mee. Want dan kan ik hem een beetje afwisselen met die bruine. Maar ik heb daar dus de broek van aan. En ik heb ook nog een zwarte bikini. Kan je ook heel leuk onder die blouse doen. En daarbij zit gewoon een zwart broekje met zo'n geript stofje. Dit broekje is echt super fijn. Want die kan je een beetje zo wat hoger doen. En daarbij zit een topje. En dat topje vond ik er zo leuk uitzien. Want dit topje doe je dus zo voorlangs. Ik vind sowieso dit soort modelletjes echt heel leuk. Het is gewoon wat anders dan normaal. Ik denk wel met zonde dat je echt zo'n tanline zo krijgt. Maar wel echt super leuk. Dus dat is deze bikini. Die heb ik ook weer in een maatje M. En dan heb ik nog één item. Ik denk dat dat het blouseje is, maar dan in het wit in plaats van het zwart. Dat blouseje van daarnet. Alleen is dit hem dus in het wit. Heel leuk. Dus dan kan je hem daarmee afwisselen. Ik vond het blouseje zo leuk bij Eva dat ik dacht, ik neem ze gelijk in twee kleuren. Dus dit is de witte. Heel leuk. Oké, deze topjes moet je echt bestellen. Ze zitten echt zo lekker. In het zwart vind ik hem echt nog 1000 keer leuker. Maar ze sluiten mega mooi aan. Je ziet een stukje van je buik. Je kan die mouwtjes kan je ook gewoon zo met het knoopje dicht doen. Maar ik vind dit effect eigenlijk ook wel leuk. En ja, ik vind ze gewoon echt prachtig. Ook leuk voor uitgaan. En ja, de zwarte vind ik dus persoonlijk nog mooier. Omdat die dan helemaal niet doorschijnt.
Maar die zit nu in de was. Echt mijn favoriete nieuwe topjes. Dus dat zijn alle items die ik heb gekregen van Shein. Ik hoop dat jullie de video leuk vonden. Ik zou het heel erg leuk vinden als je een leuke reactie achterlaat en een duimpje omhoog doet. En dan zie ik je heel snel weer bij een nieuwe video. Doei doei!